The Dutch town of Enschede was on the brink of disaster. A blaze that firemen initially thought routine was about to turn deadly. The fire was burning inside the main assembly room of the SE Fireworks Company. In the compound were 23 storage containers packed with fireworks. Gerrit Poorts and Jack Huygens shot the action from a rooftop here. The exploding fireworks were starting more fires in the neighborhood. Just to the northwest, a large brewery had caught fire. The brewery contained 8,600 kilograms of highly toxic ammonia. From a small corner shop, manager Willy Wogenmuth looked at the sky and feared the worst. Zag ik dat zwarte rook komen, toen zei ik nog van nou, dat gaat niet goed komen, zoiets. Want ik wist wel dat daar een opslag zat van vuurwerk. Suddenly, a massive ball of flame leapt from one of the storage containers, sending firemen, including Bert Connahorn, running for cover. Daarbij ben ik gaan vluchten en ik dekte gezocht achter de ladderwagen. Samen met een collega en een politieagent. One fireman remained in the open, standing alone on a storage container. An explosion ripped through the compound, shocking Fire Chief Schulte. Die was op zich zo heftig. Dat je in één keer, die auto is een halve meter opgetild. Blijf zo beginnen, hè? On the rooftop, Gerrit and Jack took the full force of the shockwave. I fell down and Gerrit is laying below here on the ground at one hand above. I had my camera something like this. I made it open so I was looking like, well, what's going on, like this. On the streets below them, panic ensued as the crowd was pelted by flying debris. As photographer Marcel van Nieuwenhoven tried to flee, the shockwave threw him to the ground. Danny de Vries kept shooting. I run across the streets to a house over there, and I'm standing in the garden in front of a window, and turn around again and keeps filming. The co-owner of SE Fireworks watched in horror. Net op dat moment dat ik dus naar buiten toe wil gaan, is die eerste ontploffing. Er komt van de overkant, waarschijnlijk is dat de grote openingsdeur geweest van de buurman, van de bouw. Die komt daar naar voren toe en drukt de gevel in. En daar raak ik dus ook gewond. Bleeding and afraid for his life, Ruud Bakker took flight, caught on tape by Danny de Vries. Dat is ook het moment waar je me ziet lopen in beeld, waarvan iedereen zegt van hij is op de vlucht. Later, it was suggested that he was fleeing the scene of a crime. Inside the SE Fireworks compound, the blast was far more intense. Toen de explosie over was, dacht ik van het is weer rustig. Zag ik aan de overkant in een woning zag ik dus een man liggen. The injured man was intrepid photographer Marcel van Nieuwenhoven. As Bert Connahorn moved in to rescue him, he was blown off his feet. A second blast, 6 times more powerful than the first, ripped through the compound, setting off an explosive chain reaction in the storage containers. Ik realiseerde me vrij snel dat ik onder de puin lag. De eerste wat ik aan dacht was een lawine. Ik dacht, ja, maar dit wil ik niet, hè. Dit is kap met Eddie die weer is, dus ik wil hier gewoon onderuit.
around the corner. Shop manager Willie Woganmuth was right in the path of the blast. Ik lag in één keer achter in de kantine. Met haar zo onder mij dat ik zo haar vast had. En echt 4-5 meter door de kantine heen geblazen. Closer to the blast site, Danny de Vries was unhurt. And I didn't know that the camera was still working. And of course the images are not really good, but you can see everything around. In the rubble, fireman Johan Bosch spotted a colleague staggering to his feet. En een keer kom ik heen. En dan was het allemaal maar rook en heel onbeschrijfelijk. Ja, niet begrepen wat er aan de hand was. Dan loop je dus in het donker de ladderwagen verlaten. Staat daar even weer zo. Staat er voor. Als er een zwaar een project uit. Die aan alle kanten niet bij zijn hoofd ook helemaal grijs zijn trouwens. En ja, die ziet zo'n machine van. Ik heb er eentje liggen gezien. Dat was bed. Ik ben mensen kwijt. Ik ben met 5 man weggegaan. En bij de brandweer is het zo, ik kom ook met 5 man terug. The firemen went back into the smoke and fire and found Theo Hesselink unconscious in a pile of rubble. We hebben een 50 meter verplaatst ongeveer in een veiliger gebied. En ik heb geprobeerd te reanimeren, maar de broeder kwam en zegt van hou maar op, dat lukt niet meer. En toen ging voor mij eigenlijk ook een beetje het licht uit. A seismograph 32 kilometers away registered the second blast at 1.8 on the Richter scale. House windows shattered up to 1 kilometer away. Thousands of civilians and several firemen were unaccounted for in the immediate aftermath. Soon that Jack and I realized what was going on, we had but there was a smell in the air, and we almost immediately said to each other, "This is the smell of death." Fires burned and the sky blackened with smoke and ash. In what was left of his shop, Willie Woganmuth confronted a scene of utter chaos. Alle ramen uit het pand. Er kwam ontzettend veel rook het pand in. Mensen waren aan het gillen. Of er zag je mensen liggen. The street was choked with wreckage. Dead and injured people were everywhere. Er stond een ambulance midden op het kruispunt. En toen zag ik nog één broeder bij lopen. En ja, die had het zo druk. Die hebben mij zo'n koffer gegeven. Ze red je er maar mee als je dat kunt. Dus we hebben die mensen verbonden. Willie Woganmuth would be cited for bravery on this day. As would Krish Ganeshi, an off-duty policeman. He was on his way to his mother's house just 150 meters from the explosion. Toen het gebeurde bij de eerste Chris immediately started to rescue people. He rushed to a group huddled in the doorway of a burning house. Toen riep ik ze, want ze hadden zich verscholen. Op het moment dat ze naar de toe komen, ik begin te lopen met een hele bouw. Als ze waren blijven staan, had je 6, 7 mensen nog meer die het niet overleefd zouden. Before the end of the day, 24 people would owe him their lives. I thought it was an airplane crash. Police detective Ed Rangshire heard the explosions from home. The ensuing investigation was to consume the next 5 years of his life. En heb gekozen om door te rijden naar het bureau van politie, om daar met anderen het totale onderzoek, de totale hulpverlening op gang te brengen. Ontzettend kwaad ben. Ik wil weten wie mij dit kunstje geflikt heeft en wie daar